even iets oppompen of zo. Oeh, ik ruik al benzine. Moet je niet verzuipen. Man, mijn handen die doen pijn. Het is bijna, hij start al bijna. Oh. Nu al stoppen? Daar gaan we. Oh, we hebben brommerpech. Hij wil niet meer starten. Oh, schatje. Oké, 2 seconden. Hij is weer afgeslagen. Hij doet de uit. Ja, dus dat is een probleem. Dus ja, ik weet het niet. Moeten we dan elke 3 seconden starten en dan zo naar huis? We kunnen beter lopen of nog even kijken. Nee, niet lopen. Nee, ja. Het is ook zwaar. Mama vindt het wel een beetje tegenvallen hoe zwaar de scooter is om te duwen. Samen uit, samen thuis, toch? Samen uit, samen thuis. Ja, als we wouden samen op de scooter, nou zeg je ineens, jij wou het. Ik niet. Nou, dit niet meer doet, is het ineens niet jouw probleem, zeker? Nee! Oké, motor. Hier heb je allemaal tools voor nodig. Heel kort opstaan. Ah, dat is schat. Stop eens. Hou op. Hier is lucht. Denk ik. Schat. Ah. Ik ben blij dat jij het zo naar je zin hebt. Ja, ik weet ook niet wat we moeten doen, liefje. Ja, mama. Naar huis lopen. Openschroeven. Dank je. Ze maakt de dag weer goed. Nou, Brommer, nog even een bloem. Ga het doen. Hou nou eens op. Dat was heel weinig. Nou ben ik vooral bezig met die prutdingen in plaats van met de scooter fixen, Carrie. Wat ik gek vind, als het de bobine of draden of iets, dan zou je toch niet altijd weer eventjes weer gaan doen. Ik ga dit nu zeker weer doen. Kijk, hij gaat alweer uit. Mama, ik had iets. Benzine. Zuipt hij dan? Is de menging niet goed? Ruik je de benzine? Maar mama, wanneer gaan we nog? Ja, dat probeer ik. Ik weet niet, schat. Zo'n stukje duwen. Oh god. En dan gaat natuurlijk zo de accu op, maar gelukkig heeft hij een kickstarter. Wat is dat nou, kickstarter? Dat je nog met de hand kan starten. Zo, jou kan ik kan heet. jou zo. Wat zei je? Ja, heet. Ik denk dat je heet zei. Oh, hij verzuipt de hele tijd of zo. Oh my god, wat zwaar. Dun, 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 dun. Stop. Er staat stop.
Samen topje. Gaat er eens af? Oh. Ja, oh. Ik zit hier te duwen. Als we eventjes wachten, dan doet hij het weer. Ik snap ook niet waarom hij het nu niet doet. Even denken. Hij loopt wel rond. Maar niet Ik goed. ruik benzine. En dan maakt hij waarschijnlijk geen vonk. Dus dan is er iets met de bougie of zo. Dus als hij ook zo haperig doet, is het de bougie die misschien niet, Gaat. ja, die geen vonkjes maakt. Die stopt met vonken. Maar waarom moet het vonken geven dat die bougie... Om explosies te maken. Ja, dit is een explosiemotor. De bougie kan niet zomaar losdraaien. Maar wat is dat? Dat is zo'n klein dingetje die vonkjes geeft. Ja, die zit in de motor dingetje. Kan je toch niet zien? Er zit een bougiekabel aan. Dat zit waarschijnlijk allemaal achter deze plastic kap. Hier is het blokje. Of zit het daarvoor? Of zit het hier achter? Nou, dan gaan we onze proviant maar opeten. Baganja Forces. En dan ga ik zo duwen. Ik ga Jua zo bellen dat hij ons tegemoet loopt, dat hij mee kan helpen. Temos um scooter elétrico, sem som. Maar Johnny keek bij een film toen aan je kaart. Como estamos a andar para baixo na colina? Oh, ele está quase a parar. Já parou, agora temos de ir a empurrar. Vá. Dat was lekker. Ja, também estou com sede. Again? Sim, Weer. seguras? Estás uma mulher toda. Oké, hulptroepen zijn ingeschakeld. Jua komt eraan om mee helpen te duwen. Ja, maar nu moet ik marcha atrás. Nee, niet mij. Niet mij. Oké, daar is weer bergaf. Maar ik wil Die gaat nu lekker uitrusten. We gaan proberen weer op met de elektrische filmen. scootermanier. Ja, ik kan mijn voeten al optellen. Ja, we worden vallen. Mam, voorzichtig met jouw helm. Die kan bijna op elke Oh, hou hem vast. Oh mijn god. Maar hij is weer op de scooter. Bijna man overboord of vrouw. Nu zitten we aan de verkeerde kant van de weg. We zitten naar de overkant. Zo. Hebben we naar de goede kant van de weg. Nou, dit scheelt wel, schatje. Lig je lekker? Ja. Je neemt wel de scooterval. Ja, we gaan best hard. Kijk of we Jua al zien. Maar net, waarom net gingen we zo? Kijk, die scooter doet het wel. Hij denkt, we hebben een elektrische scooter. Waarom? Pas op, niet zo hangen. Ik heb maar met één hand vast de scooter. Oké. Ik ga weer lekker liggen. Woehoe! Elektrische scooter! Maar het is wel een cabrio. Is het een cabrio? Maar is het een cabrio vraag? Nou, niet echt. Jua zou als het goed is om die bochten daar ergens moeten zijn. Ja, daar is Jua! Kijk, we gaan bergaf! Jua, ik laat hem even uitrollen, want we hoeven zo min mogelijk te duwen. Ja, een stukje terug. Dankjewel voor het komen. Kijk, we stoppen al. Gestopt. Oh, ik wil meer. Oké, afstappen. En mama. Onze held. Moesten jullie echt uitgerekend met de scooter gaan?
Ja, dat was zo leuk, hè, Hikari? Ja. Dat hij niet meer deed. Maar wat is er gebeurd waardoor het niet meer deed? We gingen op een hoppenplaats. En toen ineens deed hij poep, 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 knal met de uitlaat. En toen deed hij niet meer. Toen kon hij nog een keer starten. En toen deed hij nog een keer poep, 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 knal. En toen deed hij het niet meer. En nu wil hij niet meer starten. Water of zo. Nee, dat niet. Probeer weer te starten. Ja, probeer weer te We zijn niet aan het slapen. Komt ze aan. Oh, dat is niet zo. Was het ze maar. Kom maar, ik draag de helm wel. Kaka. Oh, dank je schat, het helpt echt al enorm. Mama, even uitrusten. Nou komt de enorme bult. Ja, dat is net. Maar weet je nog waar je terug bij de... Oh mijn god. Kijk hoe stijl die is. Maar weet je nog waar je... Kijk, hier ga ik hem proberen te starten. En als hij het doet, dan stop ik niet. Oké, baas, ik film je wel. Omdat jij ons alleen gaat laten wanneer je de motor start. Want dan laat je ons hier gewoon wegrotten. Ja, dan hoeven we hem niet te duwen. Ik ruik heel veel benzine. Ik voel niet zo lekker. Ik voel het lekker. Hij doet het ook niet. Dat is zuur. Dat is gewoon normaal zuur. Maagzuur is iets minder sterk en werkt veel effectiever op eten. Zo, Juwa moest even kotsen. Die voelt zich ineens helemaal niet lekker. Oh, liefje toch. De situatie is gewoon een beetje heftig. Juwa aan het kotsen. Een scooter die het niet doet. Oh, dat is liefje. Ja, doe maar. Door je neus in, Juwa. Door je mond uit. Sta je dan? Met je scooter te duwen. Spitsuur bij de kerk. Nog steeds aan het duwen. Hikarietje, hoe gaat het? Goed. Oh god. Echt weer zo'n vertoon. We hebben het gehaald, Hikari. Kijk eens hier. De boerderij. Schatje. Dan kan ik het eindelijk doen. Wat wil je doen? Oh, we vallen om, hè? Oh, schat. Oh, expres. Quesada. Bonitas. Vamos. Oh. Meu Deus. Amo otra vez em casa.